Dus de kandidatuur staat van gisteren online en die zou dus... Dat is allemaal weer. Wat vind je ervan? Ik vind dat er wel verschillen tussen zit. Ik vind dat, ik heb ze wel allemaal eens goed doorgelezen en dat ik wel merk dat er echt super gemotiveerde personen tussen zitten, dat er gemotiveerde personen tussen zitten en dat er misschien iets minder gemotiveerde personen tussen zitten. Dat heb ik wel willen merken. Maar ja, ik vind wel dat er heel wat enthousiasme is in de kandidatuur. Wat vind je van die concurrentie? Mijn concurrentie, dat zou wel van pas moeten zijn. Hij heeft ervaring met culturele kennis en codexen kennis van Nikes. Zijn stem is misschien Jans, maar mijn stem is ook Jans. Dus ik denk dat we dat vlak wel, ik weet niet, dat misschien wel iets is wat dat alle twee minder is bij ons, maar dat zal zijn wel voor hem als voor mij. Waarom ben ik beter? Ik ben super gemotiveerd. Ik wil mijn club iets terug doen, wat zij vooral dit jaar terug hebben gedaan. Ik zit al 2 jaar bij Anabolica. Vanwege omstandigheden was dat vorig jaar veel minder. Omdat ik altijd op hen afkijk. En hier is het serieus eentje. Maar van het jaar heb ik echt serieus genoten van de club. Heel veel plezier. Vrienden gemaakt dat denk ik me nog serieus zullen bijblijven. En er zijn er hier 3 dat eigenlijk al voortwoorden zijn. Dus, en ja, uiteindelijk gewoon super gemotiveerd van ik denk dat de mensen misschien bijzonder is. Wat vind jij over relaties in een presidium? Relaties in een presidium. Dan heb ik het over Peter Daphne. Dan er genoeg keuzes. Er zijn genoeg keuzes. Ik denk dat we het wel moeten kunnen, maar er zijn natuurlijk ook grenzen. Ik denk niet dat de ene zijn mening de andere mag bepalen. Ik weet dat dat nogal moeilijk is om, ik zal maar zeggen, club en privé scheiden te houden, in plaats van werk en privé, maar ik denk dat er wel ergens geregeld zijn. Want om als presidium, dus als bestuur van de club, eigenlijk echt te kunnen functioneren, moet de ene, moet het wel zo zijn dat er ergens niet is van als die ene ja zegt, dat die andere automatisch volgt en moet zijn eigen mening kunnen uiten. Ik denk dat eerlijkheid uiteindelijk altijd het beste is. Je hebt ook een vriendin, hè? Ja. Denk je dat dat u in enigszins beperkt in de club of in het presidium? Goh, eigenlijk niet. En de reden waarom is omdat ze komt volgend jaar ook op kop. Ze zit eigenlijk de kamer naast mij. Ik ben haar volop bezig met haar proberen te overtuigen om naar Anabolica te komen. Ik hoop echt dat mij dat lukt. Ze zit nog wel met twijfels, maar het zal me wel lukken. Veronderstel ik, Stefanie, als je het ooit zou horen, je komt. En ja, ik denk niet dat mij dat zou beperken. Ik denk wel, moest ze echt zo de smaak ook te pakken krijgen, en ik dat die ooit te pakken gekregen van Anabolica, ik denk dat het enorm goed zou zijn. Maar bijvoorbeeld als zij iets wil doen, en jij hebt activiteit. Zij wil gaan eten of zo, maar jij hebt een activiteit. Ik bedoel, we zitten 5 dagen op de week. Ik denk dat Anabolica activiteiten 2 dagen plus dan de bestuursvergaderingen, presidiumvergaderingen, dat vertellen we bij. We hebben ons weekend nog voor elkaar. Ik denk dat dat wel niet zo plannen zijn. Dus, goed. Dat jij het veel contacten zowel van Anabolica als van andere. Ik heb wel naar een paar contacten van de Gerard ook geweest, omdat dat ook serieus wat is. En dan die van Anabolica. Super veel waarde op toegeven, omdat natuurlijk vorig jaar mee ergens en dan enkel dit jaar. Maar ja, de codex wel. Ik ken hem vrij goed, kan niet zeggen dat ik hem vrij goed ken. Ik denk dat mijn concurrent daar misschien wel een streepje voor op heeft. Maar uiteindelijk als je het best doet, dan kan ik het wel een beetje. Zou je het zetten om actieven aan te leren? Of een keer aan de kanten van de andere club aan te leren? Ja, eventueel wel. Ja, ik ken wel een paar kanters van andere clubs en eventueel kan ik aan hen vragen om zo aan mij bij te sturen als veel. Hoe ziet jij je functie als kantor? Wat komt er allemaal bij kijken? Wat er bij mij, volgens mij, komt bij kijken. Eerst heb je de functie op zich, het kantoor zijn. Dat is dan gewoon voor je kantoor opschrijven welke liedjes daar. Natuurlijk ook liedjes. Nakijken om de lijst te kennen, normaal zijn automatisch van mij. Ze goed kunnen voorzingen, niet snel, niet traag, goed ritme,
vooral het ritme. Ja, oké, dat die stem, daar zal wel aan gewerkt worden, veronderstel ik. Maar ja. Uiteindelijk, dat ook vooral naar de schachten toe, want de schachten zijn de toekomst van de club uiteindelijk. Ik denk dat dat wel belangrijk is. Dus ja, deels al taak van de alcohol moet doen is, omdat we daar wat bij te staan. En de kanten uiteindelijk altijd het grootste van de liedjes echt gewoon die zijn. En uiteindelijk is dat niet alles. Ja, het presidium is het team. Maar als team samenwerkt. Concreet op de campus. Op de campus alleen. Op de campus alleen. Dus voor de campus, het voorbereiden van de liedjes. Op de campus zelf, ja, gewoon de liedjes kunnen voorbrengen naar die schachtenkomitones en presidium. Het presidium op de aanwezige presidium. En ja, gewoon zorgen dat dat goed is. En tevens ook bij, ik zal maar zeggen, de Kevin. Die corporatieschap van jaar hadden wij iets afgesproken dat wij ons eigen zeker in de hand moeten kunnen houden. En dat is iets dat voor mij zeker een probleem zal zijn en ik hoop dat het ook wel zal gebeuren. Denk je dat je altijd tot het einde van de campus kunt blijven? Want de campus eindigt met jou. Ja, de campus eindigt met mij omdat ik kanter ben. Of toch voor kanter ga. En bedoel, als de kant heb ik daar. Ik heb geen andere keuze, maar ik zal dat ook met plezier doen. Dat is ook de bedoeling dat ik dat ga doen. En ik denk wel, dat is van mij niet altijd gelukt. Omdat ik vooral vrij veel lessen had. Maar dit jaar, volgend jaar, zal ik wel zorgen dat dat verspreid is. En als het niet verspreid is, kan ik er wel een andere wedstrijd. Dus ja, ik ga dat proberen om in orde te brengen. Ik hoop dat het goed.